Kwartier oer Olven komt Foppe de Haan aan bij de persconferentie op Schiphol. Een bijeenkomst waar hij zelf het middelpunt van is. Foppe de Haan is nog maar krekkleer als coach van het Zuid-Afrikaanse Ajax Cape Town of hij stapt alweer in een nij avontuur. Het is krek een sprookje. Nou, het is zo'n bounty-eiland, hè? Dus dat vind ik wel heel mooi. Dus dat doen we. Ja, Tuvalu, het is net als mij het eerste land wat verdwijnt als de zeespiegel omheen gaat. Maar wat weet je van het eiland? Ja, dat weet ik. Ja, dat klopt. Daar ben ik al op een eiland verdwenen. Hè? Maar goed, ze verwachten dat het pas in 2050 is. Ook gelukkig. Tuvalu bezit uit nog een eilandjes en had zo'n 12.000 inwoners. Het land had 1 voetbalveld en 2 goals. Zo'n 1980 is Tuvalu er al mee dwanden om een FIFA-licentie te krijgen. Maar dat is nog altijd net slaggen. Een Nederlandse organisatie wil Tuvalu nou stiepje om het voetbal op een hoger niveau te krijgen. Paul Driessen is de grote initiator van dat project. En hij had als doel gesteld om ervoor te zorgen dat Tuvalu een FIFA-licentie krijgt. En om dat te bereiken is Foppe de Haan de ideale bondscoach. Foppe de Haan heeft heel veel ervaring in het buitenland. Hij kan heel goed en snel een groep spelers aan zich binden. Hij kan in een hele korte tijd iets van een groep maken. Foppe de Haan had een contract tekenen voor 4 weken. Hij wil onder andere meer structuur ombrengen bij het Tuvaluaanse voetbalboen en zal de nationale ploeg tarrieden op de Pacific Games. En dat is het grootste sportevenement van Oceanië. Het niveau van de nationale ploeg van Tuvalu hoort net echt oer. De Haan zelfs vergelijken tot met het niveau van een 4e klasser. Toen ik begon bij Akkerum ik 4e klas, ja, dat klopt. Nou ja, dus wat dat betreft heb ik weer om naar de basis. Foppe de Haan is ook mijn sportclub Heerenveen in Peteer, hoe wat hij voor de club budgetten kan. Maar nevens de zo'n 60-jarige trainer valt het al prima te combineren met zijn werkzaamheden voor Tuvalu.